Ja. Is het dringend? Dan bel ik zo even weer. Een skoftlien water definitief besletten dat er in de gemeente Dantemediel geen oliekoeken crème meer op Oudjaarsdag, omdat dit op een snij valt. En dat betekent dat de crème uit de Westerijn en Vinwoorden verhuisje naar gemeenten dat het Wottastien is. Maar dit is vanzelfs wel een soort gedoe. Ik ben nog van die drukke hectische dagen. Dus ja, het is wel heel jammer dat je eigenlijk alles nog verplaatsen moet. We pakken nou alles in. En de crème even omkoppelen en dan is zo gauw mogelijk eigenlijk naar Kolmta. En dan kunnen we daar alles weer installeren. En een kleermandje voor morgen. Ontzettend jammer. Het liefst hadden wij gewoon hier in Verwouden blijven staan met onze kraam. Ja, het is niet anders. Dus wij gaan verhuizen. En gaan we op die plek kunnen we toch onze klanten bedienen. En we gaan er gewoon een mooie dag van maken. Ja, is het net ontzettend volle gedoe om nou dan alles in te pakken, matten en morgen weer voor in daar het weer op te zetten? Ja, dat is ontzettend veel werk. Kijk, we hebben vandaag natuurlijk ook al best wel een drukke dag gehad. Dus dan is het extra lastig. Ook de klanten vinden het hier gespietig dat het samen had. Ja, principes ben principes, daar wil ik naar aankomen. Maar dat die mensen hier zo volle werk voor verzetten moeten, dat vind ik wel jammer. En dan denk ik van, dit maar één dag in die toch? Ik vind het verschrikkelijk. Als het naar de oors kan. De crème krijg je dan ook een soort stiepen vanuit de dwarpen. Nou, dat is echt geweldig. Ja, het is ook hartverwarmend en ook wel heel bijzonder om te zien dat het dorp zo achter je staat en je steunt. 2028 is de eerstvolgende keer dat Oudjaarsdag op een snij valt. Maar of de in die tijd wel verkocht worden mij, bloot afwachten. En het had wel heel prettige rugbaarheid gekregen. En ja, heel bot niet nice was. Dus we moeten afwachten met zoveel mooi wezen dat we dan wel op Oudjaarsdag op een snij hier zo maaien.